Let me practice what I preach. Ik vind het zo'n mooie comment, het heeft me echt geraakt. En daarom dat ik me geroepen voel om deze video speciaal voor jou op te nemen. Ik wil ook aan jullie laten zien dat wat ik aan jullie vertel, dat ik het zelf ook doe. Dus bij deze. Ik vind het heel belangrijk dat wanneer ik een fout maak en ik word erop gewezen, dat ik erop terugkom. Het is heel menselijk om gelijk defensief te worden, om het van me af te schotten en denken, whatever girl. Maar als ik dan bij stilgestaan denk ik, ja, je hebt wel gelijk. Toch? Je hebt wel echt, ze heeft wel gelijk. Dat iemand er zo erop reageert, dan ben ik heel blij mee. Ook als het niet zo was, had ik het ook begrepen. Maar goed, daar gaat het niet over. Wat is er gebeurd? Ik heb een filmpje online gezet en daar reageerde ik op haar reactie. Die reactie was onterecht. Het was heel fel. Haar reactie heb ik helemaal uit zijn verband getrokken, omdat ik getriggerd werd. En door mijn trigger zag ik niet dat wat zij schreef niet ging over wat ik dacht dat het over ging. Snap je? Ik was allereerst natuurlijk mijn oprechte excuses aanbieden voor het feit dat ik je zo te kakken heb gezet met je naam van je profiel bovenaan en zo. Ik heb ook beloofd, ik ga die video ook echt verwijderen. Dus bij deze is het verwijderd. Ik ben heel dankbaar voor de manier hoe u hebt gereageerd op mijn excuses. En dat je, ondanks dat ik even een fout maakte en defensief reageerde, toch bereid bent mij te vergeven voor de fout die ik heb gemaakt. Daar ben ik als allereerst heel dankbaar voor. Dus mijn excuses en heel erg bedankt. Even uitleg te geven waarom het gebeurde. Hoe ik terug ging reflecteren op mezelf. Ik schaamde me als eerst. Ik voelde zo'n schaamte in me. Ik dacht, oh mijn god, wat heb ik gedaan, Shaniqua? Dit doe je toch niet? Je had toch beter kunnen lezen? Ik ging mezelf beschuldigen in plaats van verantwoordelijk houden. En schuld geven aan mezelf is veel makkelijker. Dan kan ik het alsnog buiten mezelf zetten. Maar als ik verantwoordelijkheid neem van ik heb dat gedaan, ik neem het bij me. Het is gebeurd. Je maakt fouten, je bent een mens. Ik accepteer dat ik niet perfect ben. Want daar komen die beschuldigende opmerkingen vandaan die ik naar mezelf maak. Maar als mens zijn, dan wil je andere mensen, tenminste ik dan. Ik wil andere mensen niet zomaar kwetsen. Als ik een fout heb gemaakt, wil ik dat zo goed mogelijk rechtzetten. Elke andere persoon is voor mij heel waardevol. Hoe iemand zich voelt is voor mij heel waardevol. En als door wat ik doe of zeg iemand zich naar voelt, vind ik dat heel erg. Maar stel je voor dat ik je toch kwets, omdat ik de waarheid spreek en het moet gezegd worden, want anders kunnen we niet door. Dan vind ik het alsnog na dat ik je heb gekwetst, maar ik weet dat het een doel heeft en daarom laat ik het toe. En daarom kan ik achter mijn woorden staan, snap je? In dit geval was dat niet. In dit geval was het echt gewoon super onterecht. En ja, ik wilde gewoon laten zien dat ik verantwoordelijkheid neem over de fouten die ik maak, de keuzes die ik maak. En dat ik niet bang ben om publiekelijk mijn excuses aan te bieden. En niet omdat ik nieuw ben in deze wereld van TikTok en YouTube en zo. Betekent dat ik gewoon maar alle recht heb om ook maar te reageren op reacties zoals ik dat zou willen. Snap je? Ja, dat besef ik mij nu ook, weet je. Ik neem daar mijn verantwoordelijkheid over. Dus ik leer hiervan dat ik voortaan als ik reacties lees, misschien niet direct moet reageren. Ik heb ook als ik appjes binnenkrijg, bijvoorbeeld van mijn vriendinnen, familie, vrienden. Ik lees het soms en dan laat ik het binnen. Ga ik over nadenken en dan reageer ik later. Omdat ik denk, dan kan ik er even over nadenken. Maar kijk, als het over iets onbenullig gaat van, hé, waar spreken we af? Ga ik echt niet denken van, weet je, ik ga over u reageren. Maar ik heb het over belangrijke dingen. Dingen die me raken. Dingen waar ik wel mijn tijd voor wil nemen om op te reageren. Dus daar neem ik dan altijd even afstand van. En dan kom ik erop terug. En ik denk dat ik in dit geval, ook met die comments, ik laat ze expres aan, want ik wil het gesprek op gang zetten. Ik geniet ook soms van de gesprekken die mensen met elkaar onder mijn comments hebben. Daar kan ik echt van genieten. Dat is ook precies mijn missie. Het gaat niet om mij in dit geval. Dat mensen dat wel even weten. Ik heb voor mezelf besloten, ik ga een moment uitkiezen waarop dat ik zeker weet, mijn hoofd is niet helemaal vol. Ik ben niet moe. Ik ben niet geïrriteerd. En dan ga ik dat moment uitkiezen. En dan op dat moment ga ik comments lezen. En dan ga ik er gewoon doorheen scrollen, weet je. En kijken waar ik op wil reageren en waar niet. En dan ga ik comments uitkiezen waar ik op wil reageren. Ga ik het lezen, in me op laten nemen en denken, wat vind je hiervan, Shaniqua? En als ik niet zeker weet wat ik ervan vind, of als ik voel dat ik getriggerd word en dat me geïrriteerd maakt, neem ik er afstand van en kom ik erop terug. En soms zien mensen mij ook reageren op comments van weken geleden. Dat komt omdat ik er nu aan toe ben om daar dan op te reageren.
Dus ik ga daar nog strikter op letten. Want ik voelde de afgelopen dagen een beetje druk van, weet je. Mensen reageren en ik moet ook reageren. Het is onbeleefd om niet te reageren. Vanuit dat gevoel merk ik nu dat ik gehandeld heb hoe ik gehandeld heb naar haar toe. Onterecht. Dus ik weet dat ik nog scherper moet zijn daarop. En dat ik mezelf niet moet veroordelen. Het is oké om niet gelijk antwoord te geven op berichten die mensen sturen. En ik mag zelf weten wanneer ik reageer. En dat ga ik mezelf herhalen. En dan wanneer ik het doe, doe ik het echt met liefde. Omdat ik denk, ja, nu heb ik er ruimte voor. Dus ja, zo gaat het bij mij te reflecteren. En dan kan ik weer door. Hoef ik mezelf niet elke keer te slaan voor die fouten die ik maak, weet je wel. Dus ja, ik hoop dat je er wat aan hebt gehad. Was ik nou met mijn punt.